Kort geleden kondigde DJI de opvolger van de Matrice 300 aan, de Matrice 350. En met die lancering niet alleen een nieuw toestel, maar ook een nieuwe battery station en nieuwe batterijen. En in deze video ga ik je daar alles over vertellen. De M300 is al even onder ons en daardoor was het tijd voor een kleine opvolger. Het is geen heel groot verschil, dus het is echt een kleine soort facelift eigenlijk van de Matrice 300. Waar dat bij de vorige, bij de M210, de M210 V2 werd, is in dit geval wel gekozen om een andere naam te geven. En daar is de Matrice 350 uitgekomen. Nou, we gaan even kijken hoe die geleverd wordt en ondertussen de verschilletjes bespreken. Allereerst de koffer, die lijkt sowieso qua principe meer op de koffer van die van de Matrice 30. Met deze 360 wieltjes aan de onderkant, waardoor je hem ook rechtopstaand kan rijden. En hij is door een iets andere indeling en dingen ook gewoon een stukje kleiner geworden. Dus het is net een wat compactere koffer vergeleken met die van de Matrice 300. En verder zit natuurlijk uiteraard wel alles erin wat we nodig hebben. Zo neer. De layout in grote lijnen is best wel hetzelfde, want hier hebben we in basis op zijn kop het toestel zitten. We hebben hier de RC zitten, daar komen we zo ook nog even verder op terug. En in de deksel zitten de reservepropellers en het landingsgestel. Alleen de indeling is gewoon wat anders. Ik ga even het landingsgestel erbij pakken om het toestel de doos te kunnen halen. Het principe daarvan is dus ook nog steeds hetzelfde, dat je het landingsgestel er op zijn kop op doet om het toestel dan uit de koffer te kunnen tillen. Deze. Zo. En dan hebben we daar de M350. Zet even tussen. Dan hebben we daarnaast natuurlijk de afstandsbediening. En dat is in dit geval de RC Plus geworden. Daar gaan we zo even op terugkomen. Verder hebben we hier in de deksel, want die zit er mooi verstopt, dus laat ik even zitten. Twee reservepropellers bovenin zitten. Hieronder zitten de diverse kabeltjes die we gewend zijn om het op te laden in de USB-kabel. En qua indeling kun je dus aan deze zijde van de koffer twee payloads kwijt. Daar zit ook een stukje schuim in wat je eruit kunt halen om verschillende payloads te laten wisselen. En je kunt de tweede vak er ook uithalen om hier een tweede RC Plus in kwijt te kunnen. Dus dan kun je hier twee RC Plus in kwijt, hier een payload, aan de andere kant een payload. En op die manier kun je dus beide payloads, of in ieder geval twee payloads en twee remotes hierin meenemen. Wat veranderd is ten opzichte van de vorige koffer is dat je dus geen batterijen meer in de koffer mee kan nemen. Maar dat is denk ik ook iets wat bijna niemand gebruikt, omdat eigenlijk iedereen de batterijen in de battery station vervoert. Dus dat was vaak een loze ruimte. En een van de dingen die ervoor gezorgd heeft dat die koffer wat compacter is kunnen worden. Nou, als we dan naar het toestel kijken, ik schuif deze even iets aan de kant. Dan zijn er eigenlijk een paar kleine verschilletjes. En als je op het eerste oog naar het toestel kijkt, dan valt dat eigenlijk niet zo op. Er zijn een paar dingen die toch anders zijn en die dit een kleine upgrade maken over de Matrice 300. En dat begint eigenlijk als een van de eerste dingen met de IP rating in general. De IP rating is ietsje aangepast van IP45 voor de M300 naar IP55 voor de Matrice 350. En er zit ook nog een klein ander verschilletje in, want bij de Matrice 300 was het zo dat op het moment dat deze armen opengeklapt waren, dat de opening van de armen hier niet waterdicht was. Want daar gingen de kabels naar binnen en die was niet dusdanig gesield dat in die omstandigheid ook die IP-rating gegarandeerd was. Dat was in basis alleen zo als het toestel uitgeklapt en gelokt was. Bij de M350 is het zo dat ook die kabels, als de armen ingeklapt zijn, goed genoeg gesield zijn om die IP-rating te garanderen. Een tweede verschilletje vinden we ook bij diezelfde arm en dat heeft met die armlocks te maken. Je ziet hier aan de voorkant eigenlijk een klein soort blokje zitten en daar zit aan de binnenkant een sensor in. En op de armlock zelf zie je hier ook een heel klein uitsparingje zitten. Het is eigenlijk gewoon een magneetsensor en dat zorgt ervoor dat het toestel kan controleren of die armlock aangedraaid is. Dus op het moment dat die armlock is aangedraaid, zit dat magneetje bij de sensor en weet het toestel dat die armlock goed is aangedraaid. Dus een klein extra beveiligingetje die erin is gekomen om de piloot een melding te kunnen geven mocht een van die armlocks niet correct zijn aangedraaid. Een ander verschilletje vinden we aan de voorkant in de FPV-camera. De FPV-camera zit qua plek en dingen op dezelfde plek, alleen is qua type iets veranderd.
waardoor de FPV-camera een stuk lichtgevoeliger is geworden en een low light sensor heeft voor 's nachts. Die FPV-camera wordt veel natuurlijk gebruikt als oriëntatie voor een piloot. Maar in het donker of in nachtomstandigheden was het beeld niet al te best van de M300, waardoor je niet altijd voldoende kon zien. Die is dus verder geoptimaliseerd zodat je meer en beter zicht hebt in het donker. Verder is het eigenlijk, als we rondom het toestel kijken, zie je niet echt een verschil. En los van dat het erop staat, zou je niet direct kunnen waarnemen dat dit een M350 is versus een M300. De afstandsbediening die erbij zit is natuurlijk wel anders. Want de afstandsbediening is nu een RC Plus geworden. Die kennen we van de Matrice 30. En die wordt nu standaard bij de Matrice 300 geleverd. En dat is dus ook die je als 2D remote erbij kunt nemen. Dat heeft er ook voor geresulteerd dat er in de Matrice 350 een nieuwe versie van OcuSync draait. Waardoor dus ook de videoverbinding weer net een fractietje beter zou moeten zijn. Bij de M350 zijn ook een nieuwe battery station en nieuwe batterijen aangekondigd. De batterijen zijn de TB65 geworden. Die heb ik hier alleen nog niet voorbeeld. En die TB65 hebben eigenlijk twee verschillen. De samenstelling van die batterijen zijn aangepast, waardoor die batterijen meer cycli aankunnen en daardoor dus langer meegaan. Bij de TB60 is dat 200 cycli en bij de TB65 is dat 400 cycli, waardoor die dus gewoon een stukje langer meegaan in de totale levensduur. En daarnaast is daarin aangepast dat ze een iets betere koeling hebben en dat de lampjes van die batterijen van de zijkant naar de achterkant zijn verplaatst, zodat in plaats van dat je aan beide zijkanten moet kijken of die batterijen vol zijn, je altijd vanaf achter in één blik kunt zien of beide batterijen vol zijn en wat daarvan de status is. Nou, daarnaast hebben we natuurlijk dan de nieuwe battery station. Ook hiervoor geldt dat hij een fractietje compacter is geworden en dat hij diezelfde omnidirectionele wielen heeft als we op de grote koffers van de Matrice 30 zien. De indeling is grotendeels hetzelfde, waarbij de batterijen alleen de kwartslag zijn gedraaid en waarbij het vak voor de TB of de WB37 batterijen voor de afstandsbedieningen naar onder is verplaatst in plaats van boven. Stroomaansluiting zit nog steeds hierboven. Verder uiteraard ook de USB-aansluiting om de battery station te updaten en om een remote mee te kunnen opladen. Wat er daarnaast nog als een nieuw verschil is, zijn de charging modes. En ook dat is eigenlijk iets wat we kennen van de Matrice 30 en eigenlijk de BS30 battery station. Is dat je nu eigenlijk drie verschillende standen hebt waarin je batterijen kunt opladen. Enerzijds is dat eigenlijk gewoon de normale laadstand zoals we die kennen, ook van de BS60 battery station. Gewoon de batterijen tot 100% opladen per setjes van 2. Maar daarnaast hebben we ook een ready to fly stand zoals dat heet. Wat die daarmee doet is de batterijen opladen tot 90%. En dat zorgt er eigenlijk voor toepassingen zoals overheidsdiensten die snel hun spullen klaar willen hebben. Dat je die batterijen toch op een wat hoger percentage kunt bewaren zonder dat ze echt helemaal op 100% zitten. Waardoor je makkelijk die laatste 10% bijlaten aan de slag kunt. En er zit een derde stand in waarbij die tot 50% de batterijen oplaadt. Zodat als je de batterij bewust op storage wil laden, dat je niet altijd na een vlucht ze weer helemaal oplaadt en in de self-discharge gooit. Maar dat je ze als je hebt leeggevlogen gewoon tot 50% kunt opladen en dan gelijk in die storage kunt doen. Nou, een aantal van deze zaken zijn ook uitwisselbaar of te gebruiken met de Matrice 300. De batterijen, dus de TB60 en de TB61, zijn, zolang de toestellen zijn voorzien van de nieuwste firmware update, volledig uitwisselbaar. Datzelfde geldt voor de battery station. Qua laadvermogen is daar niet direct een verschil in. Het zit hem dus puur in die standen die zijn toegevoegd. Maar als je dus bijvoorbeeld een M300 hebt, dan zou je, omdat je die batterij moet vervangen en die nieuwe cycli wil, voor de TB61 kunnen kiezen. Maar die kun je dan wel opladen met je huidige battery station nadat je die geüpdate hebt en gebruiken in de Matrice 300. Maar je kunt dus ook de TB60 batterijen die je al hebt opladen in bijvoorbeeld de TB61 station. En op die manier is dat eigenlijk helemaal qua batterijen en battery station uitwisselbaar tussen de Matrice 300 en de Matrice 350. Datzelfde geldt grotendeels voor de afstandsbediening. De Matrice 350 wordt standaard met deze afstandsbediening geleverd en is ook alleen met deze afstandsbediening te vliegen. De Matrice 300 heeft inmiddels een update gekregen waarmee het mogelijk is om eigenlijk te kiezen tussen het gebruik van de huidige smart controller, zoals die bij de M300 geleverd werd, of gebruik te maken van deze RC+. Daar zijn twee belangrijke kanttekeningen voor.
Om die RC Plus te kunnen gebruiken met de Matrice 300 moet uiteraard de remote geüpdate zijn. Maar moet ook de Matrice 300 geüpdate worden naar een speciale firmware versie. Dat doe je via de Assistant 2 aan de computer. En die firmware versie vind je in de release notes. En het is ook van belang om te weten dat je die remotes niet door elkaar kunt gebruiken. Dus op het moment dat je toestel hebt geüpdate naar die speciale firmware, kun je de M300 alleen gebruiken met de RC Plus. En als je hem dan weer zou updaten naar de versie voor de gewone smart controller, kun je hem alleen gebruiken met de gewone smart controller. Maar het is dus bijvoorbeeld niet mogelijk om een gewone remote als hoofdremote te gebruiken en bij een M300 daar een RC Plus aan te koppelen als secondary remote. Nou, dit is even een eerste blik op de Matrice 350, de nieuwe battery station. En om je even wat uit te leggen over de verschillen tussen de toestellen en de nieuwe batterij- en ladervarianten. Mocht je nou meer over deze Matrice 350 willen weten, of er misschien eentje willen aanschaffen, dan kun je uiteraard terecht op droneland.nl of in onze winkel.